Je bent in Zuid-Korea geboren. Toen je 1,5 was, toen ben je geadopteerd. Ben je naar Nederland gekomen. Ja. Speelt dat op een of andere manier nog een rol in je leven? Het feit dat ik al deze mogelijkheden heb. Ik denk daar eigenlijk heel vaak aan. En dan denk ik toch van, nou, gelukkig ben ik geadopteerd. En heb ik al deze mogelijkheden voor mij. Dus ik word er wel vaak aan herinnerd eigenlijk. Gewoon door hoe ik nu leef. Had denk ik heel anders kunnen zijn. Die mogelijkheden had je daar waarschijnlijk niet gehad. Nee, precies. Want je bent uit een weeshuis Ja, dus ik heb geen flauw idee. Maar het is niet dat ik nu dit leven zou hebben, denk ik. De winnaar van het Nationaal Celloconcours 2008, Amber Dokters van Leeuwen. Nou, eigenlijk is het enige echte celloconcours in Nederland. Zo'n celloconcours winnen is eigenlijk een hele aparte gewaarwording. Omdat je blijkbaar iets goeds hebt gedaan. Ik vind het nooit goed wat ik doe. Eigenlijk nooit. En dan toch een soort van zelfvertrouwen krijgt. En dat was er daarvoor nauwelijks. Kijk, ik moet keihard werken voor een bepaald resultaat. Het gaat gewoon bij mij... Mensen zeggen misschien, oh, maar je hebt toch talent. Maar ja, je hebt helemaal niks aan het talent als je niet studeert. En het klinkt heel zwartgallig. Maar in mijn geval, ik moet echt heel hard werken. Het gaat niet vanzelf. Het is niet zo van, oh, je doet het 1 keer en het blijft in je vinger zitten. Bij mij is dat dus helaas niet zo. En dat komt eigenlijk ook bijna maar heel zelden voor. De cello is zodanig een gedeelte van mijn leven... dat het eigenlijk toch enigszins ook bepaalt waar ik bijvoorbeeld leef. Om het maar zo te noemen. Ik bedoel, ik zit nu in New York. Wat zonder die cello niet zo 1, 2, 3 zou gebeuren. En ik ontmoet bepaalde mensen vanwege wat ik doe. Vanwege het cello spelen. En inclusief mijn man, Ruben. Die heb ik leren kennen. Op het conservatorium eigenlijk. En we zaten op dezelfde school. En zonder het instrument zat ik ook niet op die school. Ik heb Eve van Breen, die trompetist is, zanger, componist, arrangeur. Ja, gewoon echt bizar veel eigenlijk. Gevraagd om een solo stuk voor mij te schrijven... ter gelegenheid van mijn debuut in Carnegie Hall. Het is, ik vind het een heerlijk stuk eigenlijk... omdat het zo onvoorspelbaar telkens is. Het is een beetje zoals Eve zelf. Hij is ook heel onvoorspelbaar wat dat betreft.
Maar hij kent mij natuurlijk heel goed. Dus het is ook wel op een bepaalde manier geschreven... dat onvoorspelbare, dat ik het wel weer begrijp... en dat ik iets mee kan. Dat ik niet de hele tijd denk van... wat krijgen we nou? Qua gevoel ben ik nog steeds lerende. En dat zal ook nooit overgaan, omdat het... je kunt zo ver en diep gaan met muziek. Dat is niet iets wat je eigenlijk ooit misschien compleet kan leren ook. Je kunt de meest gekke klanken uit het instrument halen. En dat vind ik ook zo interessant aan nieuwe muziek eigenlijk. Dat je best wel extreme dingen kunt uitproberen. Als iemand speelt en je krijgt daar alleen maar het gevoel van een ervaring bij... dus dat je niet iets beoordeelt van dit is heel goed of dit is heel slecht... maar je denkt helemaal niks en het stuk speelt en de tijd verstrijkt alsof het een seconde is geweest... dan is het gewoon goed en ultiem en dan doet het er niet meer toe... of dat top is of niet top, vind ik eigenlijk niet zo relevant. Maar het is wel duidelijk, Amber die staat gewoon boven de materie... Ik vind het wel, maar het hangt ook een beetje vanaf, want je komt daar vandaan. Ja, maar dat stem ik af op. Ik probeer eigenlijk zijn stuk te begrijpen. Hij heeft uiteindelijk die noten geschreven en weliswaar, ik heb hem erom gevraagd om het voor mij te schrijven. Dus hij heeft mij wel misschien in zijn achterhoofd ook gehad tijdens het schrijven. Dat weet ik eigenlijk wel zeker. Maar dan nog zijn bepaalde dingen gewoon niet altijd even duidelijk. Zeker niet als je het zo heel droog op papier ziet in notenschrift. En in eerste instantie probeer ik altijd gelijk te doen wat er precies geschreven staat. Op een gegeven moment, dan denk ik toch van... als het bijvoorbeeld niet helemaal lekker voelt... of als ik denk van, er klopt iets niet... of ik begrijp het gewoon niet helemaal. Wat bedoelt hij nou precies daar? Dat heb ik heel veel gedacht en gehad ook toen ik het instudeerde. Dat ik dan toch heel blij ben als hij tijd heeft... en dat we dan even samen ernaar kunnen kijken. Dan heeft die rust ook geen functie meer. Nee. En dan is het een soort leeg gat. Nee, maar ik vond het eigenlijk wel mooi hoe je het net deed. Gewoon simpel. Ja. Op het moment wil ik blijven in New York. Gewoon omdat ik daar eigenlijk nog een beetje tekort zit voor mijn gevoel. Om ook gewoon alles wat ik geleerd heb daar te verteren en te gebruiken. En ik heb daar nu zoveel hele te gekke mensen ontmoet. Waar ik fantastische kamermuziek mee kan spelen.
dat ik ook niet die contacten gelijk wil afbreken, maar gewoon eens even wil kijken hoe zich dat verder ontwikkelt eigenlijk.